Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat lid reportages zijn uit het nationale programma van Gewest tot Gewest. En dat doen we in de manden met Johan van der Zee. Want Johan van der Zee maakt de meeste van die Friese reportages. Nou, verleden week hadden we het al even gehad over de reportage over de Hegemermar. Dat we er zitten lekken en brekken in. Omdat je hem daarvoor moesten naar Holwert. En omdat Holwert aan Zee nu echt begint te klinken boven die even snelheden. Die heeft net zo'n lange reportage. Nee, 2 minuten. Ja, maar we moeten wel even zien dat zo'n restaurant in één keer met een grote kraan van het ene plak naar het andere gebracht was. En daar kwam dus bij dat het iezelen. Ja. En dus dat weer een hele spannende tast dan. Dus, nou, show maar even naar die reportage uit 1969. Zo heeft café-restaurant Land en Zeezicht 6 jaar lang tegen het binnentaluut van de Zeedijk bij Holwert gestaan. Vlak bij het begin van de pier die 2 kilometer het Wad insteekt om het aanleggen van de boten van en naar Ameland mogelijk te maken. Vanochtend lieten 2 kranen het ruim 25 ton wegende café zakken op een trailer die het hele horecabedrijf in 1 keer naar zijn nieuwe bestemming moet brengen. Het einde van de pier. De eerste moeilijkheid. 2 van de ijzeren balken waarop het café extra hoog op de trailer geplaatst is om een hek te kunnen passeren, raken de Zeedijk. Er moeten stukken afgebrand worden. Maar de trailer is nog niet eens op weg en de beide kranen zullen er nog een keer aan te pas moeten komen om het café echt op de weg te krijgen. Op weg nu met een snelheid van 2 km per uur naar het eindpunt van de pier. Een gunstige plaats voor het café-restaurant. Bovendien kan de eigenaar, de heer Dijkema, nu aan de wens van Rijkswaterstaat, een wachtkamer en plaatskaartenkantoor voor de passagiers van de veerdienst, tegemoetkomen. Waarom dan geen geheel nieuw uit steen opgetrokken bedrijf aan het eind van de pier gezet? Wel, het is de vraag of dit punt steeds de verbinding blijft vormen met Ameland, zolang er niet vaststaat of er 1 dam, 2 of helemaal geen dammen naar dit eiland gelegd zullen worden. Hoe het ook zij, café Land en Zeezicht is vandaag 2 kilometer dichter bij Ameland gekomen. Holwert. Ik was zo koud dat ik een shock. Dat is, ja. En het is iets wat in deze tijd volle gangbedrijf is. We zullen til zijn dingen op en zetten. Even doorbel. Nee, maar dat weer doen het. Nee. En het komt ik heel nog oors in Holwert, want Holwert komt nou weer aan zetel is. Mooi plan, hè? Ja, prachtig. Ja. Dat zoest nou weer heen willen om een reportage te maken van. Er gebeurt van alles natuurlijk. Ja. Maar nog even wat, want ze moeten eerst wel even wat wandelen. Ja, maar er zijn leuke maquettes van je. Is, wij komen binnenkort met een documentaire erover. We gaan naar een reportage uit 90 kunst uit Afrika die. En dan kan je je voorstellen dat de oeralt landen komt, die komt in Hennaard te landen. Ja. Hoe komt kunst uit Afrika nou in Hennaard? Nou, Richt Marie en haar man die wenden het ene deel van van het Ier in Tanzania. En het andere deel in Hennaard. En wij hebben met Friese boeren hebben wij naar Tanzania geweest om te filmen hoe die boeren wat budgetten konden voor de boeren in dat land. Maar Richt Marie die kunst kocht ze. Dus wij dachten, nou dat is echt wel mooi een programma zo maken. Want het is net voor niks natuurlijk dat ze naar Tanzania gaat. Dus 2 reportages, dat is beter. Ja. Dus toen hebben we haar naar allerhande plakken die in deze kunst kocht. En zij kwam uit veehandelersfamilie. Dus ze kon goed handelen. En ze kocht daar een heel soort spul, dat je in een container. En dat moest dan, door de douane, moest die container opengemaakt worden. Want daar kon verkeerd spul in zitten. Dus dat hebben we filmen. En zij hier een winkel in Grauw.
Dus dan gaat het van naadwerk naar grauw en dan verkort het. Je hebt zo een reportage uit 1990, kunst uit Afrika naar Henaard. Dat is die van ons. De rest is de sleutel van, begrijp ik. Ja. Die bovenste, zie je die? Ja, ik zit wel aan de baan. Je komt hij dan wel met je trekken? Nou, het is mooi droog. Hè? Wij zorgen ook speciaal naar goederen die er net in zitten, maar die vallen onder de BUDEP-regeling. Dat zijn bedreigde uitheemse dieren- en plantensoorten. Die moeten net ingevoerd worden. En als dat speel er dus wel in zit, hebben we dat in beslag genomen. Maar alle consequenties van dien. Maar die koren die gaan dus nog naar binnen. Kun je dat nog een beetje in de gaten? We worden hem een keer neergewoond. Nou, we hebben gewoon niet mooi. Dus we de draad in balans kunnen verhoren dingen. Richtmarie Zijlstra woont van september tot april in Tanzania. Als ze terugkomt in Friesland, neemt ze een container vol met kunst en curiosa uit Afrika mee, om in de zomer te verkopen. Zij komen ook direct uit het bos bij. En dan hebben ze dat ding is hartstikke zwaar. Ze heel ruw uitkapt. En dan gaan ze er mooi achter op een fiets naar dichter bij huis. En dan werken ze het helemaal uit. Dichter bij huis dan krijgen ze eten van de vrouw. En hebben ze een natje en een droogje. En dan gaan ze alleen nog maar even naar de boes. En dan halen ze het ruwe stik daarbij. Ja, het snijden ze er even uit. Ja. Van de morgen heen gaan en dan gaan ze naar huis en dan bewerken ze het verder. Muda mrefu ana nini siku moja ni tayari au hapana? Hapana, namaliza kwa muda siku mbili. Siku mbili. Maliza kabisa. Paka rangi. Hapana, rangi siku nyingine. Siku nyingine. Wel haai mooi niet. Maar hoe is die? Kitu kione kwa hapa. Natakiwa kinyago kikae mbali ndio uone kwamba kazi gani imefanywa. Hii ndio haijesha kazi. 25 hii. Yote ni size na 25. Zile za kula. 25. Nataka nikupe mzigo mama, sitaki nikupe mzigo. Tuongee. 25. Laat baya. Kom. Fanya 20 basi. Kom in tano. Kama rahisi. Ik vind die beelden heel mooi, ik wil ze heel graag hebben. Maar de prijs met trek naar je wees. Dus het giet te jaren op. Het is, ja. Ik heb een body in. Ze leven aanwachten wat er gebeurt. Habari zenu? Umetengeneza? Kabisa. Umetengeneza. Sawa. Viko vingi. Sawa. Sawa. Inatoa ile matenga. Tutatoa. Ja, sawa. Njoni hapa nusu. Leteni hapa kidogo, piteni.
keer in die Missouri Pacolijn, die al. Neem je mama moja? Hai mama moja hapa, mama moja hapa, mama moja. Utawaona wote utawaona. Sawa. Hapa pangu, hapa pangu, hapa pangu. Sawa. Sawa. Ga je maar handelen? Nee. Dat gebeurt nou. Dat mag nog, ja? Ja. Ik zag al heel lang, echt een hele soort van deze pakken. En vaak kun je een aantal op een merking vinden en dan binnen er maar een sticker te zien. Dus het eind dan niks. En toen heb ik de bron eigenlijk opgezocht, werd ze maken worden. Ze doen het in opdracht eigenlijk? Ja, dit is een order. Dus dat we hier zeggen, dit is een order, die heb ik 2 weken voor geplaatst. En dan geven ze maar in de gang en nou ben je klaar, nou is alles klaar. Hebu wekeni hapo kidogo. Sogezeni nyuma kidogo. Sogeza nyuma kidogo sababu ya moto. Sogezeni nyuma kidogo. Hapa na kuogopa. Mbona basi? Mbona basi? Basi. Tia moto kote ende sawa. Saba. Saba. Sawa. Bas. Dat is zo'n fijn goed. Check. Dio. In het takken jood, hè? Pili. Zo? Sawa. Binnen nog mensen die zeggen van, nou die vrouw die keert het even een prikje en dan wordt ze er hier even gauw riek mee? Zulke mensen binnen er wel, maar die vliegen gaat net op. Ik geef het net echt voor een prikje. Papa, dat is het handelen in de hoofdstad, met een hoop toeristen komen, dat is echt heel moeilijk. Dat is, daar worden heel geprijzen van jong, hè? En dan mag je net weten dat het vervoer ook heel duur is. Een container is hartstikke duur. Een half snelheid, mandjespul. Ik heb je eigenlijk net iets wat ik net mooi vind. Nee. En er is genoeg op dat terrein te vinden? Ja, want nou daar wel. En ik liet ook wel een heel veel dingen meidje, als ik het in Tanzania zelf niet vinden kan. En ik ben op mijn jacht naar spul. Bijvoorbeeld als ik ergens in Nairobi ben of zo, neem ik bijvoorbeeld een voorbeeld mee. En dan zie ik mensen in tanga of vrouwengroepen of oren mensen en die maken het dan uit. En dan kan er even een vleugje eigen idee bij. Sita, Saba, Mane. Een Afrikaanse beeldhouwer werkt in de tuin van Richt Marie in het Tanzaniaanse Tanga. Maurice die is uiteindelijk de kunstenaar. Maar ik jou er wel een beetje een draai aan wat ik zelf ook wel leuk vind. Ik hou net echt zelf van het hele mooie gledespul, maar ik zeg wel van de scarskinder aanblouwen. Er kunnen wel wat ruwe stikken aanblouwen. Dus dat bepraat een beetje te jaren. Ja, precies. Het bepraat een beetje te jaren. Maar uiteindelijk liet ik hem naar verder helemaal aan hemzelf horen. Nou, prachtig verhaal. Dat is, zit helemaal overeind. Dat is, we hoeven niks meer aan dat te voegen. Maar dan gaan we even, want ik wil eens even weten hoe dat mij de concurrentie wie van elkaar. Er is in Grains wordt een programma maken over een muzikant, maar die muzikant is eigenlijk een Fries, Tjerk Wijnterp. Ja, dat wist het niet meer. Het oor maken die reportage. Ja. Dan weet je dat dan nee, in Grains. Maar hier neemt ze volle debatten daarover. Nou, net als je in Grains bent en mijn collega in Grains die wordt dat maatje. Nee. Dat cool. Net zo van die is van mij. Nee, maar wel, als het dus over de Grains giest. Ja. Nou, dan zou je wel van, ja, wacht even, dat is op mijn gebied. Ja. Ik hier dus duidelijk een gebied. Ja. Ik hier 2 gebieden.
Want ik hier Flevoland terecht bij. Ja. Daar had ik ook 3 reportages maken. Maar ja, Friesland wie wel mijn en er moest wel, als een oorje wat dwan woer, dan moest hij mij dat wel even vragen. Ja. Maar net als iemand die heel bekend is in Friesland, je binnen is opleiding gehad had, cultureel, en die dan ergens oors heen gegaan is, dan zeggen van die is van mij? Ja, ik had het programma ook Banner maken bijvoorbeeld, die in Amsterdam het land gekomen is. Nou, dat moest ik wel doen. En daar hebben we bij nog een collega van hem in Amsterdam filmen. Maar nee, nou ja, de grenzen werden duidelijk al gemarkeerd. Oer de grens. Een lip die naar grens vliegt is een orenlip als in Friesland. Ja, die praat je in Fries meer. Nee, lip die praten over het algemeen Fries. Ja, en muzikanten worden orenmuzikanten als ze in grens binnen. Tije Wijnterp is een bekende rockgitarist in Groningen. Dat is één kant van hem. Daarnaast heeft hij al, sinds hij een klein jongetje was, iets met Spanje. Hij is nu 31 en trekt al jarenlang elke zomer met zijn gitaar naar dat land. Een paar attributen, een handjevol foto's, ze vormen niet de enige herinnering daaraan. De echte herinneringen komen uit zijn gitaar. Het resultaat van 4 jaar gitaarlessen in Spanje in aansluiting op zijn conservatoriumopleiding in Groningen. Dat is de andere kant van deze man, die leeft van zijn gitaar. El Gitano Punky, de punkzigeuner. Hoe kom je dan die bijnaam? Die heb ik gekregen van de zigeuners in Córdoba. Ze vonden dat ik... Pardon? Hoe ben je daar tussen terecht gekomen? Oh, dat is een lang inspirerend verhaal. Ik ben op een liftreis, echt stom toevallig in Córdoba terechtgekomen. De auto die rijdt nog vele honderden kilometers door. Maar Córdoba die was net een magneet op mij. Ik moest de auto uit. Ik zei van, dat hier is genoeg, ik wilde hier wel uit. En die mensen kijken me echt niet begrijpend aan. Maar ik was eruit en dat was heel goed, want toen liep ik een cafeetje binnen met alle rugzak en flauwekul bij me. En toen kwam ik in dat café Paco Peña tegen, de wereldberoemde gitarist Paco Peña. Die stond daar gewoon een biertje te pakken. En nou, ik durfde niet zo goed met hem een gesprek aan te knopen, maar de mensen daaromheen die vertelden dus dat hij daar voor het eerst dat jaar een zomercursus gaf. Nou, toen was het voor mij makkelijk plannen voor het volgende jaar. Toen ben ik daar dus ook heen gegaan. En toen ben ik door daar les te nemen van Paco Peña en door flink veel te kletsen met het gebrekkige Spaans wat ik dan heb, ben ik in contact gekomen met een zekere groep van zigeuners die vonden het wel leuk, zo'n lange rock'n'roller uit het noorden die dan ook zich voor hun muziek interesseerde. Toen wilde het toeval weer dat ik de zomer daarna een kroeg binnenkwam waar zij zaten op te treden en hun PA, hun zaalversterker, deed het niet. Direct toen ik binnenkwam hielden ze op met spelen en "Tú entiendes esto, no? Kom jij eens hier, jij begrijpt dit, jij hebt hier verstand van." Nou, het was echt een heel kleinigheidje, maar oké, ze hadden wel hun gezicht gered. De versterkers deden het weer, ze konden weer lekker hard optreden boven het geroezemoes van de kroeg uit. En sindsdien kon ik eigenlijk niet meer kapot. Bovendien ben ik heel fanatiek met deze gitaar bezig. Ik probeer echt hun manier van spelen te pakken te krijgen. Nou, dat roept toch wel respect op. Alleen het palgen al, denk ik. Vandaar die bijnaam? El Gitano Punky, oftewel de punkzigeuner. Nou ja, het rock'n'roll gedeelte, dat spreekt voor zich.
geweldig contrast. Aan de ene kant rock'n'roll, aan de andere kant flamenco. Ja, het verveelt nooit. Dat is het mooie. Als je van het ene zat bent, hup, komt toevallig net een optreden van het andere. Wat is het verschil eigenlijk in manier van spelen? Oei. Dit is meer naar binnen. Je speelt meer, ik weet niet. Het is net of alle noten weer terugkomen. En met de rock'n'roll is het niet zo. Je staat ook met vrienden op het podium. En is veel meer communiceren, zowel tussen de band onderling als met de mensen die kijken. En dit is meer, ja, bijna communicatie met je gitaar alleen. Kun je nog even wat laten horen? Ja, zeker. Er niet bij ziet, dan zou je denken dat je een echte zigeuner hoort. Hè? Bestaat het dus wel dat iemand die geen zigeuner is van geboorte toch zich die stijl kan eigen maken? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat je alleen heel dicht in de buurt kunt komen. En ja, je krijgt het alleen door... Ja, het beste krijg je als je dan al fijn een jaar of 2 of 3 kon wonen en kon werken in een zigeunergroep. Ik heb 14 dagen gewerkt in een zigeunergroep en ik heb er waanzinnig veel geleerd. Alleen door... ja, voor de leeuwen te worden geworpen. Er is nu vorig jaar je eerste flamenco LP verschenen. Ja. Is daar in Nederland belangstelling voor? Poeh, een heleboel. Ja. Stond ik zelf ook van te kijken. En dat is weer, je bent geen Spanjaard. Waarom zouden mensen niet het authentieke aanschaffen? Maar ik heb de spullen die ik speel, of ze zijn door mijzelf geschreven, of het zijn zeg maar bewerkingen, aanpassingen van melodieën die zo duister zijn. Nou, mensen kennen ze gewoon niet. Het is dus zeg maar 99% nieuw wat op die plaat van mij staat. En blijkbaar dus toch goed genoeg gespeeld en opgenomen om goede verkoop te garanderen. Nou, hier is de bolletjon in deze reportage. Nee. Nee? Nee. Nou, hebben we wat goed maken in het programma geweest Friesland, wat we tak een beetje weggaan.